Zeeuws-Vlamingen naar Den Haag. Als er hier nieuwe kerncentrales komen, dan wel op onze voorwaarden. In Groningen is er heel veel misgegaan, omdat er niet geluisterd werd naar mensen. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. En verder in deze Zeeland nu. Gedeputeerde wordt staatssecretaris. En sportclubs boos op de gemeente. Goedenavond. Vandaag is het zogenoemde Rijk-Regio-pakket kerncentrales in Den Haag aangeboden aan demissionair minister Sophie Hermans. Een delegatie uit Zeeuws-Vlaanderen reisde naar het regeringscentrum om de Zeeuwse kansen en voorwaarden neer te leggen bij het kabinet. Het had wat weg voor een schoolreisje. Een bus met een bondgezelschap van inwoners, ondernemers en politici. Die met z'n allen naar Den Haag trokken om het Rijk-Regio-pakket voor nieuwe kerncentrales aan te bieden. Ik persoonlijk vind de compensatie voor de mensen die er wonen in de Paulinapolder het allerbelangrijkste. In Groningen is er heel veel misgegaan, omdat er niet geluisterd werd naar mensen. En dat is voor mij het allerbelangrijkste. We gaan ook nog in gesprek met de minister om onze voorwaarden verder toe te kunnen lichten. Om toch aan te kunnen geven dat de impact op Zeeuws-Vlaanderen, mochten die kerncentrales er komen, dat dat toch niet gering is. Formeel is alles nog in onderzoek, maar er wordt zo vaak de term Zeeland genoemd. Van toekomstige premiers tot toekomstige staatssecretarissen, alles noemt Zeeland. Ik acht de kans toch wel heel groot dat het Zeeland wordt. Volgens de overlevering is deze man ooit opgegeten. En terwijl de groep naast zijn standbeeld een broodje eet, zit het schoolreisjesdeel erop. De ondertoon van de reis is serieus. Met het aanbieden van het Rijk-Regio-pakket moet ervoor gezorgd worden dat Zeeland zo weinig mogelijk negatieve gevolgen heeft van de aanleg van 1 of 2 kerncentrales. En daarnaast moet er een maximum aan voordelen worden uitgehaald. Hallo. Het was afzwaaiend minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei die de groep welkom heette en uiteindelijk ook het pakket in ontvangst nam. Het moet ook weer over naar een nieuwe bewindspersoon. En zo'n harde kaf, nou dat weet ik nog uit mijn schooltijd, blijft toch wat langer goed. Goed, dankjewel. Dank jullie wel. Alsjeblieft. Dankjewel. Wij moeten een hele zorgvuldige procedure doorlopen om uiteindelijk tot de keuze voor in de eerste plaats een locatie te komen, maar natuurlijk ook het ontwerp en de techniek. En als je bij ontwerp en techniek komt, dan komen er ook keuzes, bijvoorbeeld over die koeltoren aan de orde. Daarom kan ik daar nu niet op vooruitlopen. Maar ik weet nu wel heel duidelijk wat de regio belangrijk vindt, waar zorgen over bestaan en waarvan ze zeggen, ja, daar willen we in elk geval afspraken over maken. Ja, dat kan ik in elk geval in mijn achterhoofd houden. En meer dan dat, ik zal dat meegeven aan mijn opvolger. En ik zit ook nog in een volgend kabinet, dus ik zal de besluitvorming hierover natuurlijk met warme belangstelling volgen. Ik heb heel veel zorgen over de kerncentrale, dat die in de buurt van Biervliet komt. En ik heb dat ook wel aan de minister kunnen doorgeven, dus dat was mooi. Het ligt niet in jouw handen. Er is geen referendum om te zeggen van de ja of de nee. Het belangrijkste is dat je gewoon mee kan praten en daadwerkelijk je mening kan zeggen van dit vinden wij en dit hopen we dat er gebeurt. Het is inderdaad in de handen van Den Haag. Het Rijk-Regio-pakket is een poging om te laten zien dat iedereen meetelt en mee mag doen in het kerncentrale verhaal. Maar aan het einde van de rit bepaalt niet Zeeland, maar Den Haag of de kerncentrales er komen en aan welke voorwaarden er wel of niet wordt voldaan. Het is officieel, CDA-gedeputeerde Joannes de Bat wordt staatssecretaris in het nieuwe kabinet Jette. Hij krijgt de post op het ministerie van Klimaat en Groene Groei en zal zich daar onder meer gaan bezighouden met de komst van nieuwe kerncentrales. Een portefeuille die goed bij hem past. Ik heb natuurlijk de afgelopen jaren heel vaak gezegd dat we om die energietransitie vlot te trekken meer moeten doen. Ja, en als dan de vraag komt of ik daar zelf ook vorm en inhoud aan wil geven, ja, dan heb je natuurlijk wel precies te pakken waar je vindt dat er iets moet gebeuren. Hij moest lang nadenken, zegt hij, of hij zo'n post als staatssecretaris wel moest doen. Al de veranderingen die nu over mij, maar ook over ons gezin heen komen. Toch ook wel een heel ander politiek klimaat waar ik in terecht kom. Hè. Zeeland is fijn en dat gaat altijd goed. En we zijn met goede dingen bezig. Den Haag is toch onrustig. En uiteindelijk heb ik ja gezegd na heel goed overleg met ons, met Mariska, mijn vrouw, met ons gezin. En vooral ook met de kans voor deze portefeuille. Want de onderwerpen die hierin zitten, ja, daar kon ik geen nee tegen zeggen.
De Bad was sinds 2015 gedeputeerde in Zeeland en was daarvoor wethouder in Goes. Hij wordt als gedeputeerde opgevolgd door oud-wethouder Johan Aalberts van de gemeente Middelburg. En als staatssecretaris zal De Bad zich ongetwijfeld ook buigen over kleinere kerncentrales, de Small Modular Reactors, de SMR's. Die zijn voor Zeeuwse huishoudens niet echt nodig, blijkt uit onderzoek in opdracht van dat ministerie voor Klimaat en Groene Groei. Volgens het onderzoek is er straks al een stroomoverschot door de komst van meer windparken en ook grote kerncentrales. En de SMR's zijn volgens het ministerie wel nuttig voor bedrijven zoals Dow en Yara. Maar deze kleinere type kerncentrales zijn nog volop in ontwikkeling en zijn dus ook nog niet gebouwd. Voetbalvereniging Steen uit Sint-Jan Steen ligt in de clinch met de gemeente Hulst. De club vraagt al jaren om een nieuw kunstgrasveld. En de gemeente wil daar nu geld voor vrijmaken, maar daarvoor moet de voetbalvereniging dan wel de kantine en kleedkamers overdragen aan de gemeente. En dat voorstel is in het verkeerde keelgat geschoten. Wat de gemeente in godsnaam moet gaan doen met de kantine en kleedlokalen, ik weet het niet. In eerste instantie klinkt het als goed nieuws. De gemeente Hulst legt geld opzij voor een nieuw kunstgrasveld. Maar wat VV Steen niet zag aankomen, was de deal die daar tegenover staat. Alle gebouwen op het sportpark worden eigendom van de gemeente. Nou, toen werd ik ook een beetje boos, want ik dacht, ja, Hontenisse, een vereniging in de gemeente Hulst en Kloosterzande, heeft een paar jaar geleden ook een kunstgrasveld gekregen zonder voorwaarden. En omdat wij geprivatiseerd zijn, moeten we dan iets in gaan leveren. En dat is volgens Steen oneerlijk. Het raadsvoorstel wordt hier zelfs gezien als een belediging. We hebben altijd alles netjes onderhouden, we hebben veel vrijwilligers. Nou, daarom is ook dit tot stand gekomen, die hebben er allemaal aan meegewerkt. En dan maar klakkeloos zeggen, u moet dat inleveren voor een kunstgrasveld. Ja, dat kan er bij mij niet in. Meerdere sportclubs krijgen te maken met deze deal. En die komt uit de koker van wethouder Hageman. Hij stelt 1,6 miljoen euro beschikbaar voor de sportclubs en vindt dat er bij zo'n flink bedrag ook wel wat tegenover mag komen te staan. Maar daar denken ze in Sint-Jan Steen heel anders over. Al met al denk ik dan, ja, gemeente, kom op, hè. Waarom moet er nog geld tegenover staan van een vereniging? Aankomende woensdag wordt het raadsvoorstel in de commissie besproken. Als de deal blijft staan, twijfelt voetbalvereniging Steen of ze nog een kunstgrasveld willen. Komend weekend begint het carnaval weer en dat gaan we merken. En dan hebben we het over ziekmeldingen, denkt de Arbo-Unie. Grote groepen mensen hossen en staan dicht bij elkaar. En zeker in deze tijd van het jaar neemt dan de kans op virusinfecties toe. De Arbo-Unie verwacht dat het aantal ziekmeldingen door carnaval zal stijgen met 37% in de provincies Zeeland, Limburg en Noord-Brabant. En dat is gebaseerd op de verzuimmeldingen van de afgelopen 3 jaar. Restaurant Spetters in Breskes en restaurant Codium in Goes zijn allebei gestegen in de lijst van de culinaire gids GoMio. De restaurants kregen 17 van de 20 punten en dat is een half punt meer dan vorig jaar. Andere bekende restaurants in Zeeland, zoals de Kromme Watergang en Katseveer, daalden iets. Bij GoMio worden restaurants met meer dan 16 punten gezien als de top van Nederland. Bijna een jaar geleden begon Frank Boerenbach uit Hoek aan een monstertocht. 4500 kilometer wandelen door heel Nederland. Met als doel geld ophalen voor de nazorg voor mensen met kanker. Om die bijzondere tocht nooit te vergeten schrijft Frank nu een boek. Het is een onvergetelijk jaar geworden. Ik besef ook nog steeds eigenlijk niet wat ik gedaan heb. Op zijn 65ste verjaardag, 21 februari vorig jaar, vertrok Frank Boerenbach vanuit Hoek voor een tocht door heel Nederland. Na de vele verliezen van naasten aan kanker, waaronder zijn vrouw, wilde hij iets van betekenis doen. 175 dagen lang wandelde hij van plek naar plek. De eerste stap hier buiten de deur is wel de dapperste van mijn leven geweest. Echt met het idee van, ik had echt geen idee wat me te wachten stond. Maar in de loop van het half jaar is mijn gemoedstoestand echt wel veranderd. Ik ben weggegaan met het idee van, ik wil heel Nederland zien. En daarvoor heb ik 173 overnachtingsplekken nodig. Ja, die ontmoetingen brachten me zoveel en waren zo boeiend dat op een gegeven moment was het doel van het wandelen meer om ontmoetingen te krijgen en minder om nog heel Nederland te zien. En om die nieuwe ontmoetingen te krijgen, moest ik wel gaan wandelen. Maar zo schoof dat perspectief een beetje. Niet alleen dat perspectief veranderde, het veranderde ook zijn kijk op het leven. Na de wandeling dacht ik ook, ik ga de komende jaren alleen maar doen waar ik blij van word of waar andere mensen blij van worden.
Maar dat is nu ook een beetje zo'n criterium van wat ga je nu de komende jaren nog doen. Nou, ik weeg dat af tegen die 2 criteria. Voordat hij vertrok was hij niet van plan een boek te schrijven, alleen een wekelijkse blog. Na 2, 3 blogs kreeg ik zoveel reactie al van mensen van... oh, je schrijft best wel lekker, je moet echt er een boek van gaan maken. In het begin dacht ik ook, ja, wat valt er te vertellen? Maar na 2, 3 weken had ik al zoveel meegemaakt dat ik dacht... ja, hier zit echt wel een boek in. 173 slaapplekken en 342 gemeenten zijn moeilijk allemaal te onthouden. Daarom heeft Frank onderweg de mensen die hij ontmoette ook laten schrijven. Voor mijn boek is ook gevaar van, kun je uit die boekjes de leukste of de mooiste of de meest bijzondere stukjes halen? Ja, dan moet ik hem toch weer helemaal doorkijken en dan komt dat gevoel echt weer helemaal terug. Na thuiskomst heeft zijn wandeltocht nog een andere bijzondere wending gekregen. Dat ik contact heb gehouden met de mevrouw in dit geval waar ik overnachtte in Barneveld. En ook daar ben ik nog weer na mijn wandelingen naar terug geweest. Nou, dat is meer geworden dan een overnachtingsadresje. En voor wie zich afvraagt of het plezier in wandelen naar 4.500 kilometer is verdwenen? Nee, dat is niet verdwenen, nee. Het boek komt in maart uit. Met zijn wandeltocht heeft hij bijna €60.000 opgehaald. Daar komt de opbrengst van zijn boek nog bovenop. We begonnen vandaag met nevel en lokaal was het ook mistig, maar die mist dreef weg, bleef wel bewolkt. En zo hadden we dus een grijze, wat kille maandag in Zeeland. En vanavond is het nog droog en bewolkt. Vannacht kan er soms al wat regen vallen. Morgen hebben we ook af en toe lichte motregen en maxima rond 8 graden bij een matige zuidelijke wind. En de dagen daarna verlopen wisselvallig met elke dag wel wat regen en ook temperaturen van 8 tot 10 graden. En meer nieuws uit Zeeland op onze radio, website en social media. In Theater De Mythe in Goes wordt vanavond bekendgemaakt wie er worden uitgeroepen tot de beste sportman, sportvrouw, sportploeg, sporttalent en ook beste aangepaste sporter van het afgelopen jaar. En al die namen die staan vanavond op onze site. En tot zover deze eerste Zeeland Nu van deze werkweek. Nog een hele fijne maandagavond en heel graag tot morgen.